Yo, welkom bij een nieuwe Bonkers Extra. En vandaag doe ik dat met Quinty van Quinsdy. Yes. Zo blij hier te zijn. En vandaag hebben we weer een geweldige hashtag PJHVONH. Oftewel, proef je het verschil of niet? Hey! En vandaag gaan we dat doen met ochtendurine. Welke is ochtend en welke is avond? Dat ga jij... appelsap gaan we doen. Yes. En er is één... Jij kent het concept? Ik heb het je net even een beetje uitgelegd. Ik heb nog nooit gekeken. Nee, sorry. Maar vanaf nu, vaste kijker. Dus. Oké. Nou, heel geloofwaardig. We gaan nu een appelsap proeven. En de één is een, zeg maar, een A-merk. Ja. En de ander is een B-merk, dus een huismerk. Oké. En aan jou de taak om te bepalen... Welke is A-merk en welke is B-merk? Okay. Kun je al iets zien aan de buitenkant? Ja, ochtend en avond. Nee, deze is een beetje meer... Licht. Licht. Deze is een beetje donker. Je zou kunnen zeggen meer kwaliteit of minder, maar misschien is dit juist weer meer gefilterd en zit hier gewoon troep in. So you don't know, hè? Ja. Ja. Dus als je een hele appel tegenkomt, dan... Ja, gewoon... Dat er dan ook nog zo'n snoepje uitkomt. Ja. Nou. Oh, random. Altijd. Oké, ja. Is goed. Moet ik nu gaan proeven dan? Ja, je mag zelf bepalen welke je... Oh, wat moeilijk. Is. Zoveel keuze. Oh, wat moet ik nou doen? Oké, ik ga eerst voor deze. Of zal ik eerst voor die gaan? Oh jongens, ik vind het moeilijk. Oké, nou. Toch voor die gegaan. Mm-hmm. Gedurfd. Ik was voor die andere begonnen, maar goed. Ja, ik dacht als ik dan ga... Puur strategisch. Oké. Proef een appelsap? Nou, ja. Maar? Dat is solid. Het proeft ook lekker. Het is lekker, oké. Ja. Dus het is niet alleen appelsap, maar het is ook lekker. Het is lekker. Ook nog eens lekkere appelsap. Dus dat is fijn. Nou, dan gaan we voor de tweede. Is het mama appelsap? Oh ja, oké. Oeh. Appelsap is zuur, hè? Ja, appelsap is zuur. Keizuur. Je moet door de zure appelsap heen bij drinken. Ik hou zo van je woordgrapjes. Ja, vind je het leuk? Snap je niet waarom je als vrienden niet kijkt? Continu woordkrapjes. Ja, dat zal het zijn, hè? Oké. Nu moet ik kiezen, zeker. Is het moeilijk? Ja. Het is heel moeilijk, hè? Het is lastig, hè, als je niet weet wat het is. Dat hebben we altijd. Je mag nog één keer. Jij mag me helemaal leeg drinken op mijn part. Maar... Nou, dankjewel, maar. Doe ons even de smaak op de tong zo. Nee, ja, dat je zo'n klein nipje en dan. Zoals je met wijn doet. Ja, oh nee, deze is echt. Oh. Die is echt niet lekker. Nee? Nee, volgens mij is deze lekkerder. Oh, dan zijn ze allebei slecht. Ja, nou. Oké. Je moet niet doen. Zo net had je het niet, dat je dacht van ze zijn allebei smerig. Dus welke, eerst had ik die lekker, deze is gewoon zuur, maar nu vind ik het allebei vies. Ja, maar misschien is dat omdat je die eerste had weer zuur en dan die andere ook weer zuur. Ja, precies. Dus misschien moet je dan van het eerste of... Oké, ik denk dat dit A-merk is en dit B-merk. Oké. Want dit gewoon een beetje, dit is echt alleen maar... Zuur. En deze is nog wel een soort van, hier had ik in eerste instantie van, hey, lekker. Dus. Okay. Ik denk dat die A-merk is. Moet je even om het dingetje kijken en dan kijken waar... Mag ik nu wel kijken? Nu mag je wel kijken. Oh. Moet ik het omdraaien, weet je het zeker met drinken erop. Kijk, dus deze, dus het B-merk zit dus aan deze kant volgens jou en het A-merk aan die kant. Oké. Nou, volgens mij heb ik het niet goed. Nee! Het is zo en... Hoe kan dat? Kijk, dit is de donkere. Dat is de lichtere. Nou, ik denk... En dat zal ik eerlijk zeggen, ik denk niet dat dit per definitie viezer is, maar deze is 100% puur sap. Ja. Dus ik denk dat het daarom ook wat zuurder is. Dat zou best kunnen. Misschien zit er gewoon in dit pak gewoon een slechte suiker, appel. Zit er gewoon helemaal, alleen maar suikers in. Ja, in deze ook. Jeetje, 9,5 gram per 100 milliliter. Zo! Dat is gewoon 19 gram per gewoon glas. Dit is gewoon 19 gram suiker en dit? Suiker. 20. 20, godverdorie. Nee, dat is per 200. Ja, dat is één glas. Ik heb hier ook een glas. Dat is 18 is 19. En dit is 20. Dus ja, dat is in principe allebei hetzelfde. Deze is nog erger zelfs. Maar deze heeft alleen maar fruitsuikers. Appelsap van uit concentraat. Van nature.
Dat klinkt gewoon niet heel lekker eigenlijk. Die appelsap is uit zijn concentratie gebracht. Oh, dat is het. Denk ik. Daarom was hij zo zuur. Ik wist niet meer hoe die goed appelsap moest zijn. Nou, ik vond het lastig. Het was niet goed. Misschien ben ik gewoon een cheapskeep. Wat ik gewoon goedkoop lekker vind. Ja, ben je zo? Niet. Misschien. Heb je thuis dat je denkt van, maakt me niet uit of ik dit eet of dat ik daar de helft voor betaal en dat het net zo lekker is? Voor wat dan ook? Voor borrelnootjes bijvoorbeeld? Oh ja, borrelnootjes. Nou, borrelnootjes niet per se. Ik doe eigenlijk nooit boodschappen, doet mijn moeder. Oké. Okay. Nou, dus je hebt altijd gewoon dat je... Dus ik eet gewoon wat mijn moeder koopt. I don't care. Ik vind het dan helemaal goed. Nou, moeders van Quinty, deze appelsap. Bij de Albert Heijn, in de buurt? Mm-hmm. Alleen de FOMA toch, Zaandam? Nee, bij de Albert Heijn, de appelsap, die vindt die heerlijk. Ja, ik heb er trouwens geen geld voor gekregen. Dat jullie even weten dat... Noodspon. Dat dit soort... Ik snap nog steeds niet dat wij niet gewoon gesponsord worden voor onze spullen. Ik ook echt niet. Want het is echt gewoon alleen maar reclame, hè. Goed, vond je dit een hele leuke Ponkers Extra? Laat dan zeker even een duimpje achter. En helemaal als je Quinty ook heel erg leuk vindt. Vind ik wel namelijk. Nou, zo heeft de momenten. Ja, klopt. En wil je nou meer van Quinty zien? Kijk dan even in de videobeschrijving, want dan vind je het linkje naar haar kanaal. Kijk naar mijn kanaal, superleuke video's. Elke woensdag. Vaak woensdag. Vaak woensdag. Regelmatig op woensdag. Goed, nou. Ik vond het hartstikke leuk dat je er was. Ja, ik vond het leuk dat ik uitgenodigd was. Jij gaat ook met ons 24 uur doen, hè? Ja, zeker. Oh, dat wordt lachen. Dat wordt heel erg leuk. Dag. Doei.